Het is in het Wurg net meer het affiche dat Heerenveen komt, maar dat Foppen komt. Zei ik juster in Velsen-Zuid voor de oefenwedstrijd Telstar Heerenveen. De ploeg van Foppen Haan spelen juster voor het eerst met de naaie onweest Arber Sanelli. Die het je jipstuurd wordt, goed het oesje gehad en Henk Veerman vindt 1-0 van Heerenveen. De ploeg speelt in de eerste helft best aardig, al helpt Telstar ze nou en dan ek. Dit is een knullige eigen goal van Frank Korpershoek. De mooiste goal komt correct van rest. Goeie combinatie tussen Morten Tosby en Sam Larsson en de Zweed maakt het mooi aan. Rest aan 3-0. Telstar krijgt echt wel kansen, maar de peel stiert 2 keer in het paard Sagier. Er wordt zo'n keer wisselen in de tweede helft terug Foppen Haan en staan mooi Joost van Aken 10 minuten mooi van. Maar dat komt benamen terug deze rode kaart. In de verhelling is goed te zien dat Van Aken ijs neerdoet en de rode kaart wel heel hard straft is. Opvallend genoeg speelt Heerenveen de nij beter en komt het zelfs nog op 4-0 terug Mitchell tevreden die de tweede helft met de insteek van Henk Veerman. Een aardig potje, maar benamen Sanelli die het positief opvoelt. I'm a winger, attacking winger, and love to make points and goals for the team and help the team. So that's me. Yeah, more a right winger than a left winger, or? It doesn't matter. I prefer as a left winger, but we saw today it was quite good on the right side. So it doesn't matter where I play. Nou, van de week op train vond ik hem nou wat iets gedijst of zo, maar joh, de eerste helft weer los. Maar toen vond ik hier een paar fantastische momenten. Hij weer heel actief, hij had goede druk op de bal. De tweede helft weer een beetje te volgen waarom, want de speelde daar volgens mij in het Zweedse systeem, 4-4-2 met 4 achteruit. Nou, maar de eerste helft weer heel aardig. Nou ja, dus altijd begint te rennen, en ik vind Larsson beter dan de wie, vol actiever. Dus een meisje wil stappen, hoop ik.